Lieve mensen, fijn om jullie te horen en vaag te zien. U heeft vast van mijn zogenoemde omzwervingen gehoord, ja. Ik ben onder andere 3 jaar in het Verenigd Koninkrijk geweest. En het eerste gedicht is daar een herinnering aan. Vanwege het meisje April. Maak een ongrijpbaar hart, ongeschonden als van een kind, en laat het bloeden met een vloeistof, rood en rijk als mensenbloed. Bonken en ruizen moet het kunsthart, als een getergd orgaan, en glanzen als een open wond. Plaats het hart op een lichtzuil van kogelvrij glas, waarin letters zijn gebrand, met namen van kinderen die zijn misleid, mishandeld, vermoord, meestal door een man, soms door een vrouw, en altijd uit lust. Bevestig hun afgebroken bestaan in kapitalen, zodat iedereen het geweld ziet opvlammen, scherp als weerlicht op een geliefd plein, Londen, Praag, Parijs, Amsterdam, Berlijn, Brussel, ja, overal waar het april wordt en lente, dan hebben kinderen, hun ouders, ja, zelfs huisdieren, altijd een hart dat nooit ophoudt te kloppen voor hun verdwenen April. Uit de bundel afnemend lees ik 3 gedichten. De bundel is verschenen toen ik de gezegende leeftijd van 65 bereikte. Ze verplaatsen mijn eigendommen. Hun kleine kind draagt een vlindertas weg. Hun zoon roept om de duiven niet te vergeten. Een handvol mais gooit hij naar het gazon. Verstoord wapperen ze rond. Het busje raakt vol dingen. Nachtelijk zwart heeft de woning gevuld als donkere glasgordijnen. Het houten huis met haar ongeschonden aangezicht. Goed in de verf, waterpas, op stand. Neemt iemand ook de potplanten mee? De duiven vinden hun weg wel. Zij hebben elkaar en de nissen in het verlaten huis. Ben ik geworden een lichaam met een geschiedenis welke voortdurend wordt geschrapt? Vaderland en moederland zijn uitgebleekt. Vader en moeder teruggebracht tot juwelenkistjes die zijn leeggehaald. Net als geliefden van vroeger, lijken zijn ze geworden, dood en begraven onder lagen rouw in honderden nachten en ochtenden. Een borreling voel ik mij, volkomen tot wasdom gekomen in een omgeving die mij uiteindelijk uitstoot. Ik bijt de banden stuk, bloed even, huil kort. Deze wereld waarin ik mijn weg zoek, is echt geen wonder. Ze dwingt tot onthechten, tot opstaan, lopen, vluchten soms, tot steeds opnieuw beginnen met niets dan ervaringen. Hoe kom ik aan deze lichtverdragende huid, aan kennis van bijna alles, aan merktekens overal en aan het willen geborgen zijn bij haar? Antwoorden blijken nutteloos.
Met huid en hart word ik door weer en wind en door de branding van mijn gedachten opgevreten, uitgewist en voor eeuwig weggeblazen. En tot slot, inktzwarte kater, je schuift in mijn krot. Ik beef, jij houdt je stil. Wat doe je zo dichtbij? Je staart vochtig als een pen. Sprakeloos was ik, niet voldoende wakker en aan de grond geraakt. Breng je misschien het alfabet helemaal terug, in grote en vinnige uithalen, met kop en staart meeslepend, beangstigend en indringend. Langharige gast, dat ongeluk op straat, jouw afgesneden rechterachterpoot richt mij op. Ik vind een tafel, een stoel, plus een uitzicht. Ik dank u. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.